Zeeuws-Vlaanderen rouwt na het tragische ongeval bij Vogelwaarde waarbij 3 kinderen en een volwassene om het leven kwamen. Vanavond komen honderden mensen samen bij de stille tocht hier in Axel als steunbetuiging aan de slachtoffers en de familie. Een indrukwekkende tocht met stilte die meer zegt dan woorden. Wij wensen bij deze alle familie en nabestaanden heel veel sterkte. U gaf aan, we moeten de namen blijven herinneren. Heeft u daar ook een idee bij hoe we dat gaan doen? Nee. En ik heb die arrogantie ook niet, want ik vind dat de familie en misschien wel de jongeren hier leidend in moeten zijn. Laten we door jonge ogen kijken wat er is gebeurd en door jonge ogen ook dit als herinnering neerzetten. Milo, het begon met een idee, hè? Ja. Ik dacht bij mezelf, ik maak een flyer. Ik zet hem online en het zou wel goed komen, maar er komt natuurlijk veel meer bij kijken. Zoals organiseren, de verkeersveiligheid, wie komen er allemaal, hoeveel man komt er. Zulke dingen moet je natuurlijk ook aan denken. En als eerste dacht ik daar natuurlijk niet aan. Ik dacht eerst, ik wil dat er zoiets komt. En de rest komt daarna wel. Maar dat had ik eigenlijk even moeten omdraaien natuurlijk. Maar gelukkig heb ik mijn lieve team daar zo staan die heel veel hebben geholpen. En dankzij hun is eigenlijk dit allemaal heel soepel verlopen. Ben jij ook direct bij hen betrokken? Nee, ik ben eigenlijk een normale burger, laat ik het maar even zo zeggen. Ik ken een van de kinderen ken ik wel. En toen dacht ik bij mezelf van, zal ik dit gewoon doen? En toen dacht ik, ja, maak gewoon een post en ik zet hem online. Jij sprak ons vanmiddag op de radio en jij gaf aan van ja, ik verwacht dat er toch wel veel mensen komen. Zijn die verwachtingen uitgekomen? Ja, eigenlijk wel. Ik heb zelf voorop op de stoet gereden. En toen ik hier bij de Belekostraat de bocht omreed, de Rooseveltlaan op en keek ik de straat in. Ja, heel de straat stond vol, was allemaal mensen. Ja, dat is heel overweldigend. En heel mooi dat er ook zoveel mensen zijn gekomen. Ja, vind ik heel mooi te zien. Dat doet je wat, hè? Ja, het doet me heel veel eigenlijk. Ik heb nu continu kippenvel over heel mijn lichaam. Ik heb net een klein traantje moeten wegpinken. En ik denk zo meteen thuis dat als het eenmaal tot rust is, dat de emoties allemaal vrijkomen. En hen steunen met woorden wanneer zij dat wensen, wanneer zij dat aangeven. Dat we er voor hun zijn, niet alleen vandaag en morgen, maar juist in die komende tijd. De tocht eindigde hier bij basisschool De Warande. De bloemenzee achter mij is enorm. En wat blijft zijn de herinneringen. I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Would you hold